zijn Mammoth stoommachines. En die keep ik altijd dat ze stikken binnen. En dan repareer ik het dat het weer doet. Ja, dat vind ik mooi. Want ooit ben je met de oor. Ja, met de oor. Deze lekte, die lekte en die weer verrusten. Ik heb dit allemaal weer maken. Ja, klepje eraan, alle dingen weg. Dit is een ruitenwisselmotor van een auto van vroeger. Daar heb ik een fietsdynamo in zetten. Ja, maar ik wil even draaien laten. Eigenlijk alle grauwval. En ik vrees ik het in mijn baan. Nou, kijk wat afval genomen. Als je het kunt gebruiken, ja, dan is het geen afval. Volgende? Ja, ik heb volle meer, hoor, heren. Je bent in een verdonker net thuis. Een stukje hout, een knak, wat bleek je? Een baltje hout. En dan heb je aan de achterkant, dat het op draait, dat is een ballon. Een stukje fietsbaan. Ik was een grapje. Ik heb er niks mee, maar ik gewoon aardig ietsje. Ik ken het niks van en ik ken het lezen. Ik kan wel lezen, maar ik vind lezen verschrikkelijk. Ik heb eens geprobeerd een boek te lezen, maar toen waren bladjes hier, weet ik nog al. Nou, zet ik hier al. Maar wat is dat met jou in de techniek dan? Ik werk in Bescheid, in de fietsmakerij. En de brommers en zo, en hier blijft wel een beetje mijn hoofd van, ik wil wat oors. En dat hier de dwarsmet in de gaten, en die kwam bij me. Ik heb voor jou weken bij mij werken, ik heb wel wat het van voor die. Ik heb jou weken, heb ik daar wat gatjes boord voor ankers. En toen mocht ik wel bloeien, want hier wat boerenwerk wel en kleer. Dan dat maar. Dus dat heb ik geprobeerd en daar ben ik met dat in pensioen blijven. Het is van jou weken, maar ik ben dat mijn 60ste daar blijven. 1 minuut. Maar ik heb hier nog een bootje. Die kan wel varen, hè? Dan moet ik een vlam onder en er zit een spiraaltje met water en dan blaast het hier achteruit. En dan gaat het varen. Maar ja, dat ding het wakker vaart had je en dan zet ik het even aan de kant en dan ging ik wel maar wat oors. Als jou zo dwaan er binnen, dan heb je net last van het feit dat je in een rolstoel zit. Nou, nee, het is een 40 soort. Het gaat mij om mijn gedachten binnen. Ja? Hoe is dat zo kwam? Die heb ik bij op een bedrijfsongeval, achterovervallen. Op een scherpe raan en dan heb ik 2 wereld steken. En dan heb ik mijn jel hier in Greenline. Ik ken en wou op krukken rennen. Maar dat is ik op het ogenblik beperkt. Dus dan heb ik de rolstoel. Maar dat is ik alweer van 1983. Toen heb ik het gekregen. Maar ja? Dan stiet het leven wel even op zijn kop. Ja, dat heeft net zoveel keus. Dat heeft jonge man. Ja, wat doe je dan? Ja, het is een vechten. Ja, want wat heb je daarna dan? Hoe pakt hij het werk weer op? Ja, de baas die zei, je kan wel wegkomen en dan kom je maar, ik ga hem weer over die steen. Ja, dan heb ik wel wat klusje voor die. Dus heb ik dat maar dingen. Dat in pensioen. Hoe wie dat? Nou, niks. Nee, ja, in het begin wou je, maar op later dan had je nog direct van achter het bureau. En het is je werk net. Totaal net. Ik moet met de hand, hè. Daarom weet ik wat mee bezig met dit. Ik kan thuiskomen, nou ja, dan denk je wel zitten. Ja? Zit de vrouw jou nog wel eens? Nee, nooit. Ze het wel eens in me zijn. Ik heb het beter, ik wil belt zetten.